Welkom in het centrum van Desselhem, waar ik jullie graag deze prachtige loftwoning aan jullie wil voorstellen. Deze prachtige loft beschikt maar liefst over 5 kamers en een polyvalente ruimte die ideaal kan gebruikt worden als kantoor, extra leefruimte, hobbyruimte of atelier. Extra troef is hier ook het gunstig EPC-A en de conforme elektriciteit. Verder op het gelijkvloers bevindt zich nog een inpandige garage en een overdekte parkeerplaats. Interesse? Plan vandaag nog jouw bezoek in. Het potentieel van deze unieke loftwoning ontdekken.